En dan hebben we nog meer première nieuws. Want tijdens het Nederlands Filmfestival was afgelopen zaterdag de première van de Doe Maar documentaire Dit Is Alles. De meest succesvolle Nederlandse band aller tijden heeft in Brabant nog altijd een hoop fans. En wij volgden zaterdag fan van het eerste uur Caroline uit Udenhout en haar vriendinnen. Ik ben Caroline. Ernst. Hoi, ik ben Marie-Louise. Ik ben Petra. Henny. Ernst. En wij gingen mee voor de meisjes. Nou, het is vandaag voor mij een hele bijzondere dag. Vanavond is de première van de documentaire van Doe Maar. Ik mocht een bijdrage leveren aan de documentaire. Ik heb allerlei beeldmateriaal aangeleverd. En er zijn interviews met mij gehouden door Patrick Lodiers. En voor mij is het natuurlijk nog even afwachten of daar iets van terugkomt in de documentaire. Maar daarom heb ik wel een uitnodiging mogen krijgen om hier vanavond aanwezig te zijn. Er is geen bal op de tv. Alleen een film met Doris D. En wat dacht je van het En vooral van Henny. Dat vind je wel de leukste, dat is de favoriet. Ja. Vind je de leukste? Nou, hij is niet echt alleen leuk. Ik hou van hem. Ik ben nooit een hysterische fan geweest. Ik ben ook niet bij ze voor het huis staan posten of in de tuinen proberen een glimp van ze op te vangen. Ja, ik heb vaak gehad dat we zaten te eten en dat er ineens mijn vriendin Pita zei van er staat iemand in de tuin. En stonden ze een meisje zo in de regen. Die durfde dan ook niet binnen te komen om niets te zeggen. En dan waren ze met de trein naar Deurne gegaan en dan met de bus hier naartoe. En dan stonden ze hier zo. Toen zei ik, nou kom even binnen, zeg maar even, ja, ik ga maar bij de kachel staan. En bracht ik ze naar het station terug. Sinds een dag of twee, vlinders in mijn hoofd. Sinds een dag of twee, aangenaam verdoofd. Ik was haast vergeten hoe het voelt om verliefd te zijn. Als je naar zo'n optreden gaat van Doe Maar, dan gebeurt er iets heel bijzonders met je. Want dan is het net alsof je weer teruggaat in de tijd. Dat je weer als 15-jarige daar bij een optreden staat en eigenlijk denkt van goh, wat fantastisch dat ik hier mag zijn en mag genieten van dit optreden. Welkom, Caroline. Nou, jullie zijn Caroline aan het volgen. Een hele goede band heeft ze uitgekozen om fan van te zijn. Fans zijn natuurlijk altijd belangrijk geweest voor Doe Maar, ook in de tijd dat ze die hype aan het creëren waren. Maar ook in de tijden daarna, er is altijd zo'n honger geweest naar Doe Maar. Het is nu een film geworden waarin de bandleden hun verhaal hebben kunnen vertellen. En de fans hebben er eerst ingezeten hoor, in de eerste montage. En toen leek het gewoon alsof de film zeg maar een afslag neemt. Ja, werd het een andere film. Dus heb ik helaas moeten, dat zijn harde beslissingen, maar ja, dat toch moeten doen. Fantastische, heel bijzondere film. Ik zat heel eventjes in de film, op het einde bij Belle Hélène. Bij het allerlaatste concert wat ze hebben gegeven. Ik heb er zo'n goed gevoel bij. Het is echt, het is zo mooi. Je bent een beetje ontroerd. Ja, inderdaad. Het heeft me heel erg geraakt. Wij wilden ook al die mensen die van Doe Maar houden en hielden. Ja, je wil die ook een goed gevoel geven. Ik vertel ook jouw verhaal. Dankjewel voor het maken van deze mooie documentaire. Graag gedaan. Ja, ik vind het zelf ook belangrijk. Ja.